Hoi mensen, dit keer praat ik even Nederlands, want ik heb gewoon zin om even Nederlands te praten. Want meestal praat ik Engels en dit keer wil ik het goed in het Nederlands vertellen. Wat mij is overkomen 2 jaar en een paar maanden geleden. Dus ik stond op uit mijn bed en ik wou wat gaan eten, wat gaan drinken. Dus ik wou naar beneden en opeens werd ik tegengehouden. Een of andere macht hield me tegen. Iets heel krachtigs. Iets heel sterks. En ik kon er niet omheen. Ik kon niet meer verder, ik kon niet meer lopen, niks. Ik kon alleen stilstaan en voelen. Ik voelde iets heel sterks en het voelde heel goed. Het was een soort gevoel wat ik nog nooit in mijn leven had gevoeld. En het was liefde. Het voelde aan als liefde, alleen veel krachtiger, veel sterker. Het kwam heel hard op me. Weet je, heel hard kwam het in me. En ik was een beetje geschrokken. Maar ik was ook een beetje bang. Want ik dacht, wat is dit? Wat gebeurt er? En toen ging ik op mijn bed zitten. En ik dacht nog even na. En toen vroeg ik het nog een keer. Of ik deze kracht nog een keer kon ontvangen. En het gebeurde weer, maar dit keer was het nog sterker dan de eerste keer. En toen schrok ik echt, want ik dacht, oh, nou ga ik dood. Dat dacht ik echt, nou ga ik dood. Nou ga ik dood. Maar zoals je hoort, ik ben er nog steeds. En ik ben zo veranderd. Ik ben zo veranderd. Mensen hebben het over dat ze het licht zien. Dat ze naar de kerk gaan en dan zien ze het licht, weet je wel. Maar bij mij was dat God die liet mij gewoon echt alles zien. Ook het licht. En ik was nooit op zoek naar God. Ik hou van Jezus, Jezus Christus. En ik vind die man gewoon een man om van te houden. Hij is apart en heel lief en heel eerlijk en hij kan goed praten en ten onrechte vermoord. En dat zijn de dingen die ik weet over Jezus en ik vond dat gewoon heel mooi. Maar toen de tijd was het een verhaal. En nu weet ik hoe echt het is. Want God is bij me gekomen en hij heeft me compleet veranderd. Hij heeft me veranderd in wat ik nu ben. Hij heeft me de mond gegeven waarmee ik nu praat. Hij gaf me de hart en de ziel die ik nu heb. Want ik ben veel anders, echt veel anders dan vroeger. En het bevalt me. Maar oké, dus de tweede keer kreeg ik die liefde. En daarbij kreeg ik ook een heleboel gezond verstand. Echt gezond verstand.
En daarom ben ik ook op het internet gegaan, omdat ik heel veel heb gekregen van God. God heeft me echt het begin tot het einde laten zien. Dus ik weet alles al. En ja, jullie kunnen dat van me aannemen. Of jullie kunnen zeggen van, ach man, rot toch op. Dan vind ik het ook goed. Weet je, het maakt mij niet uit. Ik moet gewoon mijn verhaal rondvertellen. En dat is wat God me zei. En dat is dan ook wat ik doe. Ik doe het voor God. En ik doe het voor jullie. Ik doe het niet voor mezelf. Dus er gaat gaan een heleboel problemen komen in deze wereld. En het wordt echt heel heftig. Ik hoop dat jullie er klaar voor zijn. Ik ben er klaar voor, want ik heb het al gezien. Maar zijn jullie klaar voor wat ik al zag? Ik denk van niet. Ik denk, jullie luisteraars zijn niet klaar. Voor de dingen die ik al zag. Maar goed, ik ga door met het verhaal. Dus de tweede keer, ik vroeg het voor de tweede keer en ik kreeg het echt over me heen. Als een bak met liefde en dat was echt ongelooflijk. Ik dacht echt dat ik stierf die dag. Ik denk, oh nou ga ik. Het is mijn tijd. Het is mijn tijd. Maar nee. Het was tijd dat God me wakker maakte. Want ik sliep net als jullie. En ik had een geloof net als jullie. En nou, ik geloof niet meer in God. Want ik weet dat God bestaat. Hij is echt. Hij is om aan te raken. Hij is om van te houden. Hij is om liefde mee te delen en leed. En hij zal je helpen. En hij is de enige die dat kan op hem zijn manier. En dat is geweldig. En dat heeft hij mij gegeven. En gegeven blijft gegeven. Ik geef dat niet terug. Maar het verstand wat ik heb, dat geef ik terug. Als de tijd daar is, dan geef ik terug wat ik niet nodig heb. Want ik heb alleen liefde nodig. Ik heb alleen gevraagd om liefde. Maar daarbij kreeg ik ook gezond verstand. Een heleboel. A lot of knowledge. En toen begon alles. Dus ik had deze liefde ontvangen 2 keer. Omdat ik het ook nog een keertje vroeg. Dus ik kreeg het 2 keer en de tweede keer was heel heftig. Ik lag op mijn bed en ik dacht, ik leg het loodje, ik ga dood. Maar ik was bijgekomen van de schrik en ik ging onder mijn dekbed liggen en ik deed mijn ogen dicht. En ik zag de meest verschrikkelijke dingen gebeuren. En ik dacht, wow, wat nu weer? Wat nu weer? God liet me van alles zien. Oorlogen en allerlei problemen. Stenen die vallen, hagel die als huizen neervallen, vuur vanuit de lucht. Dat alles verandert, een heleboel mensen gaan dood, zag ik. En ik zag een piramide en ik zag een oog. En ik zag ogen, aparte ogen. En ik zag hele rare mensen.
die aan het veranderen waren de hele tijd. En dat is allemaal, dat was mijn eerste visioen. En dat had ik nog nooit in mijn leven beleefd, een visioen. Dus en ik kreeg een visioen van God. En ik kon ondertussen gewoon aan God dingen vragen terwijl ik die visioenen kreeg. En God gaf me daar eerlijk antwoord op. Dus alles wat ik vroeg aan God, gaf God mij. Op het moment dat ik die visioenen had. Want ik had alleen mijn ogen dicht, maar verder kon ik buiten de vogeltjes horen en de kinderen horen schreeuwen en spelen en doen. Weet je wel. En, maar ik kon ook gewoon praten met degene die bij me was. Die het me allemaal liet zien. Dus ik vroeg God een heleboel dingen. En ik kreeg ze allemaal. Ik kreeg het allemaal te zien. Alles wat ik vroeg kreeg ik te zien. En ik vroeg ook aan God. Is er geen andere weg? Kan het niet anders? Moeten er zoveel mensen sterven? En God zei met tranen in zijn ogen. Ja. Zo moet het zijn. Mijn zoon. En toen schrok ik een beetje. Hij noemde me mijn zoon. En ik dacht. Wow, dit gaat heel erg ver. Wat ben ik van God? Als hij mij mijn zoon noemt. Maar de vraag gaat door. En ik zei tegen God. Als ik uw zoon ben. Dan bent u mijn vader. Maar hij zei tegen mij. Ik ben je vader. Ik ben je echte vader. Maar ondertussen ging het filmpje gewoon door. Want het is als een film, hè. Het wordt in elkaar gezet door God. Op zo'n manier. Als je een visioen krijgt, dat is zo. Het begint met niks. Weet je. Het begint met echt niks. En dan komt er iets. Een soort wolk. En in die wolk wordt het gemaakt. In die wolk komen stoffen vrij en het verhaal wordt geschapen. Dat is een visioen. Als je een visioen krijgt, dan het begint met niks. Het begint echt met niks. Er was niks en toen er was. Dat is hoe God altijd de dingen neerzet. En God zag dat het goed was. Dus eerst, er was niks. En toen er was. En God vond het goed. God zag dat het goed was. Dit is wat ik jullie duidelijk moet vertellen. Want als je een visioen krijgt, dan ga je dat soort dingen zien. Het wordt gemaakt. Het is nog niet gemaakt. Het wordt gemaakt. En daarin komt het verhaal wat God jou geeft. En dat is een visioen. En toen dit klaar was, ik had zo een 7 of 8 of 9 visioenen achter elkaar gehad. En toen deed ik mijn ogen open en ik heb me nog nooit zo goed gevoeld. Weet je, het was
Gewoon een onwerkelijk gevoel. Een ongelooflijk en onwerkelijk gevoel. Wat God me gaf. Maar dat is niet alles wat God me gaf. Ik was ook 20 jaar lang duizelig. Elke dag duizelig. En beroerd en raar. Omdat een vriend van mij had me bijna vermoord in mijn eigen huis. En ik had blijvend letsel. En dat blijvend letsel, dat gaf me duizeligheid. 20 jaar lang. Dus 20 jaar heeft de wereld voor me rondgetold. Ik vertelde dat wel aan mensen, maar mensen vonden me een aansteller. Of wouden me niet geloven. Maar de ziekenhuisresultaten liegen er niet om. Maar toen God bij me kwam, op een dag zou het heel erg warm worden. En ik kan me alleen herinneren dat ik tegen God zei, vandaag ga ik neervallen. Want ik zal heel duizelig worden. En direct kwam God bij me. En ik voelde dat hij wat in mijn hoofd zette. Ik voelde dat hij wat in mijn hoofd zette. En ik sta op. En ik tol een rondje. Normaal als ik een rondje tol, heb ik 5 minuten nodig om bij te komen. Dat het niet meer draait. En ik tolde een rondje. En ik tolde nog een rondje. En ik tolde een heleboel rondjes. En ik stond stil. En ik ging op mijn knieën. Ik begon te huilen. En ik zei, dank u God. Dat u dit voor mij weg hebt gehaald. God had mijn duizeligheid weggehaald. Waar ik 20 jaar mee rondliep. Dag en nacht. Maar behalve als ik sliep. Dan had ik er geen last van. Maar verder was ik altijd duizelig. Soms was het heel erg. Dan was ik zo duizelig dat ik gewoon op de grond ging zitten. Dat ik dacht, wow, even mijn wereld stopzetten. Want het wordt nou even te erg. Dat gebeurde ook wel vaak. Dus alles bij elkaar. Had ik een vrij bewogen leven. Qua duizeligheid. Als je begrijpt wat bewogen. Wat ik bedoel. Maar de duizeligheid is weg. Maar mijn bewogen leven is nog steeds bewogen. Want ik beweeg nu voor God. Ik beweeg nu in Gods ogen. En dat is de beweging die ik wil maken. Het is werkelijk heel mooi om met God te zijn. Maar altijd. Hij laat je nooit meer los. Weet je? Als hij zijn zinnen heeft gezet op jou, dan zal hij gaan voor jou. En hij had zijn zinnen gezet op mij. Dus hij zal altijd gaan voor mij. En God weet dat ik altijd zou gaan voor hem. Want ik heb ook vaak tegen God gezegd, als je mocht verliezen van deze duivel en hij vermoordt jou, dan ga ik met je mee. Dan wil ik ook niet langer leven. Dan mag die duivel mij ook doodmaken. Dus zoveel hou ik van God. Het is even dat je het weet. Ik hou van mijn vader. Hij is de beweegreden. Hij doet me bewegen op de weg die ik loop.
En is werkelijk, ja, mensen noemen het licht zien. Maar ik heb God gezien, niet het licht. Ja, ook het licht, maar ik heb God gezien. En de rest zal het licht zien. Maar ik heb God gezien, ik heb met God gespeeld. Hij hield mijn hand vast. Ik was als een klein kind en hij was mijn vader en we speelden samen ergens hoog, hier ver vandaan. En het was werkelijk geweldig. Ja. En het is echt waar, mensen. Het is geen leugen. Want God heeft alle leugens bij me weggehaald. Ik kan niet liegen. Ik kan alleen de waarheid maar vertellen. En die wil ik ook graag vertellen. Dus we leven in het eind der tijd. En dit is werkelijk waar. Dit is hoe ik het heb gezien. En dit is hoe het zal eindigen. Voor jullie allemaal. Dat is het droevige. Achter dit verhaal. Het zal eindigen en maar voor de hele wereld. God zal op de stopknop drukken. En alles zal stoppen. En de mensen die hij behaagt, waar hij van houdt, die neemt hij mee. Dus zorg dat je erbij bent. Want anders mis je de boot, de trein, het vliegtuig, de bus. En dat zou zonde zijn. Maar ik weet, velen van jullie zullen de boot, de trein, de bus en het vliegtuig missen. En de duivel zal alles overnemen. Hij zal jullie overnemen. En jullie zouden maar wat graag met hem zijn. Omdat hij de dingen laat zien waarvan jullie houden. Seks, drugs, alcohol, ruzie, moord, verkrachting. Liefde op een fietse manier. Liefde op de manier het niet moet. Seks. Ruilen van partners. Met mannen naar bed gaan. Mannen met mannen. Vrouwen met vrouwen. Vreemd gaan. Vloeken. Ik noem maar wat dingen. Maar de liefde van God zit daar niet bij. Dat zit niet bij de duivel. Hij houdt niet van liefde. Daarom heeft God hem ook weggestuurd. En God was er niet blij mee. Want eens was hij een goede engel. En
Opeens veranderde hij van gedachten en werd een slechte engel en keerde zich tegen God. En dit is hoe al de problemen zijn ontstaan. Oorlogen, ziektes en al deze dingen wat je nu dramatisch gaat zien. Het weer, donder, bliksem, hagel, wind, sneeuw, regen, storm. Er zal veel elektriciteit in de lucht zijn. Dat is een ding wat zeker is. Het kan op klaarlichte dag, terwijl de zon schijnt, kan het weer opeens omslaan in noodweer. Dus ik hoop dat jullie klaar zijn voor de dingen die ik heb gezien. Wees klaar, mensen. Want het komt eraan. Het eind is nabij. En dat duurt korter dan je denkt. Maar het zal zijn in Gods tijd. En jullie leven in jullie tijd. Met jullie horloges en jullie klokjes. En daar gaan jullie vanuit. Jullie datum. Maar dit heeft niks te maken met God, mijn vader. God, mijn vader, heeft zijn eigen tijd en datum. En je kan het heel makkelijk vinden. Kijk naar de sterren, de maan en de zon. Dit is wat hij voor ons heeft neergezet. Hij heeft dit gedaan zodat jullie je bewust kunnen worden van de tijd, de datum, de warmte, de kou, de sterren en zijn verhalen. Want in de sterren zitten de verhalen van God. Ik hoop dat jullie klaar zijn voor hetgene wat ik je vertel. Want het is keihard de waarheid en vele mensen kunnen daarom lachen. Maar lach jij aan het einde? We gaan het zien. Want ik ken het einde al, maar jullie nog niet. En dat is een groot probleem voor jullie. Want jullie zullen niet zien wat er komt. Dus jullie zullen allemaal verrast worden. En nog een keer mensen. Vele mensen zullen sterven. Onnodig, maar het is hoe het staat geschreven. God gaf me een scroll en die scroll die loopt. Ik zie de mensen die sterven. De scroll gaat snel en de scroll gaat langzaam. Maar zelfs als het langzaam gaat, dan kan ik nog niet zien hoeveel mensen en wie de mensen zijn en wat de namen zijn.
Zo snel gaat het langzaam. Dus kun je nagaan hoe het sneller gaat. Dit is wat God me laat zien. Een scroll met namen die ik niet kan lezen. En in die scroll staan de mensen die zullen sterven. Dit is wat God me gaf. Maar hij gaf me zoveel. Hij gaf me brieven. En het begrip van hem. De gedachte van hem. Ik heb de gedachte van God. Ik hou van God. En toen ik nog niet was aangeraakt, schold ik altijd tegen God. Ik zei dat hij niet bestond. En als hij God was, dat hij waardeloos was. Ik schold altijd tegen hem. Kijk naar de mensen die doodgaan. Die honger lijden. Die dorst hebben. En je doet niks. Dit is hoe ik tegen God sprak. Waarvan ik dacht dat hij niet bestond. Dat was mijn grootste fout in mijn leven. Daar denk ik nou veel anders over. Ik heb spijt en ik heb tegen God gezegd, straf me. Ik ben niet waardig om met u te lopen, mijn vader. Maar mijn vader heeft me vergeven. En dit voelde als warmte om me heen. Liefde en warmte. En een heleboel begrip van God. Ik praat ook, al de dingen die ik zeg ik in mijn vaders naam. En bepaalde mensen, dat heeft God mij verteld, zullen naar me toe komen en zullen me proberen weg te halen bij God. Ik heb tegen God gezegd, dat gaat niet gebeuren. Dat gaat niet gebeuren. Ik heb mijn huis, waar ik in leef, heb ik opgeruimd en netjes gemaakt. Maar om God in jou te laten wonen, zou je op moeten ruimen. Je moet al je troep weggooien. Ik heb al mijn muziek weggegooid, ik heb al mijn films weggegooid. Ik heb alles weggegooid.
Ik ben een nieuw leven begonnen. En mijn nieuwe leven is geweldig. In één klap geweldig. Ik voel me heel goed en het gaat ook gewoon heel goed. En ik ben helemaal alleen. Misschien is dat wel het beste. Dat ik helemaal alleen ben. Want dan heb ik ook geen gezeik om me heen. Van vriendinnetjes en dit en dat. Of van vrouwen. Zeurende vrouwen. Gaan we vandaag dit doen? Gaan we vandaag dat doen? Mag ik dit? Mag ik dat? Ik wil een nieuwe broek. Of ruzie maken om niks. Ik kan nu met niemand ruzie maken. Want ik ben compleet alleen. En ik blijf compleet alleen. En ik zal wachten op het meisje wat mij wordt gegeven door God. Daar zal ik op wachten. Anders hoef ik nooit geen meisje meer. Maar er zullen nog 10 meisjes komen. Die zullen proberen seks met mij te hebben. En me over te halen en me weg te trekken bij God. Gaat niet gebeuren. Gaat niet gebeuren. Niemand haalt mij weg bij God. Niemand. Als ik van iemand hou, echt van iemand hou, dan probeer ik daarvoor te gaan. Maar voor altijd. Vroeger was dat niet zo, mensen. Als ik een vriendin had, dan was ik misschien een paar jaar met haar. En dan ondertussen nam ik een ander. Die tijd heb ik wel gehad. Dat ik gewoon 10 meiden tegelijk had. En dat ik dacht, nou, wat moet ik er allemaal mee? En dat is geen goed leven. Maar als je jong bent, dan begrijp je dat niet. Je gaat voor elk meisje wat je kan krijgen. Als jongens zijn. En als je een leuk meisje treft, dan probeer je daarmee te blijven. Dat wel. Maar als je dan ziet dat het meisje vreemd gaat, dan doe je het zelf ook. Dan wil je zo'n meisje terugpakken. En dat is niet goed. Dat heb ik fout gedaan. Maar ja, in die tijd was ik ook nog niet aangeraakt door God. Dat is nu pas gebeurd. En ik hou van het leven wat ik nu leid. Af en toe komt er een meisje aan mijn deur en zij gebruikt mij. Maar God vindt haar heel lief. En God heeft me al 2 of 3 keer gezegd, geef haar een nieuwe kans, geef haar een nieuwe kans, geef haar een nieuwe kans. Maar hoeveel kansen nog, mijn vader, moet ik haar geven? Ze doet steeds de foute dingen.
Ik voel dat ze me probeert weg te trekken bij God. Als ik over God praat, dan zit ze of te lachen, of ze zegt, nou hou nou maar op over God. Ze wil het er niet over hebben. Dus dan ben ik stil. Maar als ik stil ben en ik zeg niks, dat wil niet zeggen dat ik niet aan God denk. Want ik denk altijd aan God. Sinds de dag dat hij kwam, tot de dag dat hij me wegneemt, zal ik denken aan God. Zal ik praten over God en zal ik God beschermen. Want hij is familie. Ik hou van mijn familie. Mijn familie is hoog. Mijn familie is niet hier. Mijn kerk is ook niet hier. En mijn Bijbel is ook niet hier. Het is bij God. Sterker nog, het is in God. Het is in God. Dat wat je zoekt, is in God. Maar om te lopen met God, zou je in Jezus moeten klimmen. Klim in hem. Klim in zijn lichaam. Loop de weg die hij loopt. Ik bedoel spiritueel, hè mensen. Klim in hem. Spiritueel, klim in hem. En de dag dat je in hem klimt, dat is de dag dat je God zal ontmoeten. Want Jezus is in God. Dus je moet in Jezus klimmen, wil je God ontmoeten. En al die tijd heb ik in Jezus geklommen. Maar ik heb niet in Jezus voetsporen gestaan. Ik kon het niet. Het was te moeilijk. Maar nu lijkt het me een heel makkelijke opgave. Maar dat is het niet, mensen. Je mag blij zijn dat jij niet mij bent. Want ik heb een hele moeilijke opgave. En ik moet hem vervullen. En het is jullie kop gek praten. Dat God bestaat. Dat hij echt is. En dat de verhalen echt zijn. Ik moet jullie overtuigen. Ik moet jullie sleuren. Dat zei God. God zei tegen me, je moet ze sleuren bij hun haren. Dus af en toe moet ik hard praten. En met een boze stem. Af en toe gebeurt dat ook. Maar ik doe het allemaal voor God. Ik doe het niet eens voor mezelf. Want ik heb God niet gekozen. Want ik wist niet dat er een God was.
Ik dacht, er is altijd wel iets, maar God? Nee. Dat wist ik niet. Ja, toen klopte God bij me aan. Hij wou wonen in mijn lichaam. En ik opende mijn armen en mijn ogen. En ik zei, kom in me wonen. U bent welkom. Maar jullie moeten bij Jezus Christus beginnen. Klim in hem. Ga in hem. Ga in zijn voetsporen. En wees lief, net als hij. Wees eerlijk, net als hij. En je zal spreken, net als hij. Je zal lopen, net als hij. Je zal voelen, net als hij. Je zal je gaan gedragen, net als hij. Jezus Christus. En dan, als je dat hebt gedaan, dan kun je naar God. Maar je moet eerst in Jezus Christus. En dan kun je in God. Jezus zei, hij zei, niemand komt bij de Vader dan door mij. Dat was geen leugen. Het is wat hij zei, zo is het. Je moet in hem zijn. Wil je de Vader ontmoeten. Dat is geen grap. En weet je mensen, toen ik voor het eerst op het internet kwam voor dit soort zaken, ik wist niks wat er op het internet gebeurde. Helemaal niks van de kerk. Helemaal niks van de Bijbel. Helemaal niks van God. Behalve dan dat ik die visioenen heb gehad. En dromen. Maar ik kreeg eerst visioenen. En toen ging ik naar het internet. Want God zei tegen mij, go to the internet and start to learn, my son. En ik zei, oké. Dus ik ging even kijken naar mijn naam. Want ik zei tegen God, ik vind mijn naam maar niks. En God zei tegen me, zoek naar de betekenis achter je naam. En kom bij me terug en vertel me. Of jij die naam niks vindt. En ik ging zoeken. Ik typte in betekenis achter de naam Freek. En ik kwam terug. En ik zei tegen God, u heeft gelijk. Ik vind mijn naam geweldig. Toen zei God tegen me, kun je zwemmen? En ik zei, ik kan heel goed zwemmen. Hij zegt, maar kun je ook in het water zwemmen?
waar ik je in zal gooien. En toen liet hij me het water zien. Het water lag vol met bloed. Overal dreven mensen en stukken van mensen. En het water was hard, koud, hoog, diep, zwart, zwart-rood. En ik zei tegen God, oh, ik weet niet of ik dat kan. En God zei tegen me, swim, my son, swim. Dus hij gooide me in dat bloederige water. Vol met stormen en windhozen en hoge golven. En dat is waar ik nu in zwem. Maar het water is kalm. Daar waar ik zwem. De brokstukken en de mensen drijven langs mij. En ik zwem in rustig water. Want ik zwem met God. Af en toe heb ik een opwelling in mensen, dan loop ik naar buiten en dan zeg ik tegen mensen, alles wat ik droom en alles wat ik zie, ik moet het 2 keer zien. Want ik heb het namelijk al allemaal gezien. En wat ik dan op tv zie, dan denk ik van, nee, dat komt me bekend voor, maar dat heb ik allemaal al gezien. God heeft me alles laten zien, mensen. Wat er gaat gebeuren. En hoe het gaat eindigen. En het einde, daar wil je niet bij zijn. Maar de mensen die dan nog leven, die zullen erbij zijn. En dan vraag ik me af aan welke kant ze zullen staan. Die van de duivel of die van mijn vader, God. De God die zijn naam nooit prijs gaf. Niemand weet zijn naam. Mensen zeggen, ja, hij heet Jehovah. God heeft nooit zijn naam vrijgegeven. Nooit. Dus als er in jullie Bijbel staat dat God zijn naam vrij heeft gegeven, dan zijn dat leugenaars die dat op hebben geschreven. Van heel lang geleden. Want God heeft nooit zijn naam prijsgegeven. Aan niemand. Hij zal dat ook nooit doen. En weet je waarom niet? Omdat jullie niet waardig genoeg zijn om zijn naam te weten.
God wist van tevoren al dat er zelfs trucjes met zijn naam uitgehaald zouden worden. Dus ze hebben een naam verzonnen voor God. Jehovah of Ja or Yahweh or there are many names for God. Maar ik noem hem mijn vader. Want dat is wat hij is. Hij is mijn echte vader. En hij is heel zorgzaam voor zijn kinderen. De kinderen van God. Pas op wat je doet met ze in deze dagen. Je moet deze kinderen niet tot last zijn. Want God zal je ervoor straffen. Direct. En God doet dat op zijn manier. Hij kan je plotseling ziek maken, of blind, of doof, of verlamd. Hij kan je makkelijk doden. Het is niet wat hij wil. Maar hij wil ook niet zien dat jij aan de kinderen van God komt. Dus het is waar je zelf voor kiest. Het is sowieso altijd je eigen keus. Want ieder heeft zijn eigen wil. Maar wat zal jouw wil zijn? Wat wil jij? Wil je een stukje van God? Of wil je een groot stuk van de duivel? Ik wil nog één ding meegeven voordat ik stop. Proef het fruit, maar eet het niet. Dus ik zeg het nog een keer. Proef het fruit, maar eet het niet. Dit is wat ik wil meegeven. En als laatste, wees lief voor elkaar. Geef liefde, geef warmte. Wees eerlijk, lieg niet. Steel niet, vloek niet. Niet doen. Scheld niet. Wees lief, wees eerlijk. Nou, dit zal jou ver brengen. Want liefde is het slot van Gods woord. Liefde heeft het laatste woord.